Hier achter mij in de Halle vindt straks het politieke debat van Terneuzen plaats. Wat vinden de bezoekers ervan en gaat de mening nog veranderen aan het eind van de avond? Wat verwacht u van vanavond? Ja, kijken wat de koers wordt voor de komende 4 jaar en wat er daarna dan vanuit zou komen. Hopelijk een open en constructief debat en helderheid uiteindelijk voor mij als kiezer. Weer debat volgens met stemmingen over wonen, de campus, economie en de vierde is de leefbaarheid van de kern en voorzieningen. Sandra, hoe is vanavond het debat gegaan? Nou, het was levendig, zullen we in ieder geval maar zeggen. En ik ben in ieder geval blij dat alle mensen hun zegje hebben kunnen doen. En ik hoop dat de inwoners die gekeken hebben en de inwoners die hier zaten, dat die wijzer zijn geworden. En dat we hebben kunnen helpen bij het maken van een keuze volgende week in het stemhokje. Tineke, wat vond jij van vanavond? Interessant. Wat mij opviel was dat de meesten het wel met elkaar eens waren, in grote lijnen, en dat er wel nuanceverschillen waren. Ik ben het helemaal met je eens. Dat wordt nog best moeilijk volgende week in het kieshokje, denk ik. Ik ben er nog niet uit. Nee, ik ben er ook nog niet helemaal uit. Maar volgende week hebben wij natuurlijk onze live uitzending. Dus vooral tussen 9 en het late uur kijken naar de live uitzendingen van de verkiezingen.